Oor die 15. Ja, en de rest van die 10 jaar, maar ik moet nog na het trollen toe maken. Dan ga ik maar meer gazen. By Norse net. Ja, ja, ik maar laten ja van hulle. Maar ek verstaan by Norse net maak hulle ook net. Ja, hulle begin om dit ja. Hulle Eie materiaal. eie materiaal. Ja. En dit het gebeur by Allnet. Ek was nog nooit Gewoon by net Allnet. net in die kaart ook komen, want die machine die zo onnig. Oh. Maar in die kaart. En dan was hulle net niet zo. So het ons fabrieke soos Sequoia, West Point, Oceana of daai tyd was dit Sint-Helena Bay Fishing. Het ons gebruik gemaak van Allnet. En dan moest al net net gebruiken. En dan stond ik bij het moet weer, dus er was net net Ja. materiaal gebruiken. Maar al net die hele weeskes omtrent raad. Ja. Maar hij stond ik bij zijn net, dan moet nog motorskier of die staatskier. En die net wel een klein beetje sterker, maar al net wat luchtig. Ik zag gewoon die water. Wow. Met je wordt naar voren, maar stond ik bij zijn met die zware dood. Dat ik kan Dat jy kan sak. Ja. Hoe anders lê jy nog bo te by. Ja, ik stak je gauw af. Voor ik dan maar helemaal stevig trekken, dan zak ik nog maar niet. Het is alleen nood en nog helemaal af. Ja. En meteen daar we dan nog doen. Voordat is de nood een beetje later na dan. Net beginnen skip. Daar is wel een beetje zwaar dat ik gauw afgaan. Ja. Maar sal 'n boetjie sê om boetjie ek het nog heel wat goedjies gehoor soos 'n boetjie nog tussenin praat dat. Om boetjie wil sê daar soveel en soveel en soveel. Toe sien we ja maar hier's iets aangaande hierdie man. Ja. En weer by Norse net. Hy was op die Jensen eers. Op die dek. Dat is nog, hij klonk. Wat net wat gedoen het om boetjie? Ons net die dek. Op die dek maak moet niet verslijnen. Ja. Toen maak ons, ik daar goed als een bisketje. De voordek. Zakken, dat was Jo. hele voordek is voor ons. Staatskit. Nu is het vinden. Die stellen ze voor alle. As dit sardyn. Joey. Joey. Ja. Klaar, weet wat ik wil. Mij gebeurt het. En ik bedoel, nou, hoe kom ik gebeurt het met mij? Dat kan dat. Ja. Hier krijg ik gelegenheid om kaarten te gaan. En wie zie ik in Amerika? God, in Amerika. Ja.